Het land heeft hier niks te zoeken en in dit boek staat meer jodenhaat als in de Mein Kampf. Dat zal iedereen duidelijk zijn. Daarom in dit boek waar niemand afstand van neemt, is vreselijk. Jodenhaat, haat tegen andersdenkenden, haat tegen mensen die andere geloven hebben, haat tegen homo's. Pakistan, ja, interesseert me geen helemaal woord. Een land wat hier totaal niks te vertellen heeft. Een land waar mensen andere mensen. Dit heeft niks met geloof te maken, hè? Dit heeft niks met geloof te maken. Kijk weer gewoon. Het draait Stop met haatzaaien! Stop met haatzaaien! Hij heeft mij uitgenodigd. Allah